Wat zijn voor jou hoogtepunten van de introductieweek? Ik vond de kroeg toch van een groepje wel leuk. Meeting new people from all different nationalities. The weather. There's so many options to choose from. Definitely this festival and all the great range of activities that there are to do here. Hoogtepunt van de week was wel intro glorious. Ja, de eerste dag, hoe ontzettend ongemakkelijk dat was. Dat vond ik leuk. En hoe dat we allemaal bij elkaar gekomen en zo. Uitgaan is altijd leuk. En het bowlen was vet gezellig. Want het was disco bowlen, dus iedereen ging helemaal uit zijn dak. Voor mij is de sportdag vond ik echt heel geweldig. De kans was heel leuk. Ik vind eigenlijk elke avond. Ja, hij heeft dure apparatuur, Manuel. Pas nou op. What's the craziest thing you've seen? I don't know if I can see that here. Ik heb deze tattoo gezet. Permanent. The drinking has been strong. It's been a strong amount of drinking. It's good for the soul. Ik vond elke avond echt super gek. Ik heb het echt leuk gehad hier. What's about the orange color? It's cute. Where are you guys from? Germany. Norway. I'm from Germany, from Berlin. I'm from Paris in France. United States, Arizona. I'm from Italy. I'm from Germany. What stereotypes of Dutch people or culture did you find out are either true or false? The Dutch people are really funny and that's true. Yeah. They don't want to spend money and that's true. The bikes, definitely true. They are really direct. Dutch people are all tall, but that's not true. Do you guys know any Dutch words or sentences? Ik wil Eden Porsen, Peter Ball, Kevin. Godverdamte jongen. Hartje voor de swear. Wat was jouw dieptepunt van de intro? Mijn dieptepunt van de intro? Dat was toen ik zeg maar met mijn kop bij een anti-slack snack, weet je wel, anti-inkak snack. Met mijn kop aan tafel gewoon zat te knikken. Bij de Febo? Ja, bij de Febo natuurlijk. Om de hoek bij de Febo, maar dan ben jij het. Ik denk dat ik gewoon om 11 uur al heel erg dronken was en stoned. Dat ik naar huis ging, ik denk ik ga een half uur slapen en dan kan ik gewoon de rest van de avond door. Dat ik toen door mijn wekker heen ben geslapen en pas wakker werd toen een van mijn huisgenoten voor de deur stond. Ja, don't do drugs, jongens. Ja, iedereen die bij ons de groep barft, dan zetten wij de datum en tijd wanneer het is gebeurd op ons shirt. Dus 22.08, 6:15. Ik ben vannacht hier midden op het grasveld te slapen gevallen. Oh, maar dat is toch best wel prettig? Nou, het is niet zo heel prettig.